je hebt eigenlijk de single Oliebol uit. En nu tegelijkertijd is er ook weer een nieuwe single uit. Niet zozeer door jou uitgebracht, maar door een zangeres met jou. Oh ja, dat klopt. Ja, maar dat is eigenlijk allemaal een beetje tegelijkertijd uitgekomen. Een kerstliedje met Chris de Roo en Hendrik van Velzen. En het Oliebollenlied. En dan ook nog eens een keer samen zijn met Reiner van Zandvoort. Ja, hoe gek kan je het maken? Maar het begint nu allemaal een beetje los te komen eigenlijk. Ik ben natuurlijk al een aantal jaar bezig ook met eigen repertoire. En ja, het Frans Bauer gedeelte, dat laat maar niet los eigenlijk. Je wordt daar nou elke dag mee vergeleken door mensen. En mensen blijven me ook nog steeds boeken na 14 jaar. Ik vind het heel bijzonder. Wat hoop je dat er in 2015 nog gaat gebeuren? Ik laat het allemaal op me afkomen. Ik heb een hele drukke periode nu achter de rug. En ik heb natuurlijk nog wel wensen op mijn lijstje. En we zien het allemaal wel. Wat zijn die wensen dan? Ja, je kent zoveel leuke collega's, producers ook. En ja, daar wil je ook nog wel eens een keer wat mee samen doen. Dus ik zag net Manfred Jongenelis voorbij komen. Vind ik ook een hele goede muzikant, maar ook producer. Maakt ook hele leuke liedjes voor collega's. Henny Thijssen ben ik ook wel fan van. Die spreken we ook al jaren over om iets samen te doen. Maar ja, ik zit nu bij Frans, dus ja, we zien het wel.